Ja. Daar is de ingang. Ja, een hele mooie houten trap omheen. Ja. Mooi trapje. Dan gaat je de bocht om, dan had je nog een dwarken en dubbele. Ja. Dan had je nog een trap omheen. En waar sliepen daar? Daar sliepen Femma, En verder? verder Mien en Mam? Mien en Mappen. Ja, die Daar was nog kamertjes en dit is huizenkamer. fjouwer, 0 fjouwer. Nou, dat was een sjouwer weer eigen. Oh, we hebben Heid en Hildo dan. Oh, het is alleen zo'n bed. Koekoek. Oh, lang je maar lekker te snurken. Nou, dit is uw kamer, hè? Hier sliepen Heid en Mam. Ja, hier sliepen wie? En hier sliepen Heid en Hildo. Oh, Saak en Hildo. Of ik hier en mijn moeder die had ik en dan hij Ja, dat zou ik niet kennen. Ja, en het is wel wat, maar uw lietse mosje is net topfit. Dus dat is wel een beetje schande. Hé, mosje.